Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator bij Nodige Mensheid met passie. En deze keer passie voor openbaar bestuur. En daarom is uitgenodigd en ook gekomen de nieuwe burgemeester van Terneuzen, Erik van Merrienboer. Erik, van harte welkom. Ja, fijn dat ik hier te gast mag zijn, Jan. Nou, wij zijn ook heel blij en ook zeker de kijkers dat je hier aanwezig bent in ons mooie Ledeltheater in de gemeente Sluis. Erik, vertel eens, waar ben je geboren en waar kom je vandaan? Mijn wortels liggen in West-Brabant, een dorpje Oud-Gastel, net boven Roosendaal. Ja, ik ben in Roosendaal geboren, in het ziekenhuis, maar daarna toch vooral Oud-Gastel. Ja, opgegroeid in dat dorp. En de middelbare school? Middelbare school in Oudenbosch. Thomas More College? Thomas More College. Nou, hier zit er ook nog zo eentje. Kijk, heeft het toch nog wat voortgebracht, Jan. Nee, ja, fantastische tijd. Dus als ik aan mijn jeugd denk, dan ja, fantastisch. En hoeveel broers en zussen heb je? Ik ben de jongste van 4 broers. Oh ja. Een van de tweeling, maar dan toch net de jongste. Oh ja. Ja, en echt gewoon heerlijk opgegroeid. We konden doen wat we graag wilden. Ja. Voetballen, naar school gaan, uitgaan. Ja, tot mijn 18e en dan vertrek je uit West-Brabant. Ja. Om te kijken wat de wereld nog meer te bieden heeft. En waar heb je toen voor gekozen? Ik heb in Nijmegen gestudeerd. Dan zul je zeggen, ja, dat is ook nog een beetje Brabant. Maar dat vinden ze daar niet. Ik heb politieke wetenschappen gedaan. En waarom? Ja, dat was eigenlijk een combinatie van de liefde voor het openbaar bestuur. Voor het lokaal bestuur. Van huis uit meegekregen. Ja, want je vader was ook wethouder in... Ja, wethouder in dat dorp. Ja. En dat was deeltijd. Hè? Dus hij was van huis uit onderwijzer. Maatschappelijk heel betrokken. Maar liet ook zien van dat je naast je baan, dat vrijwilligerswerk in de politiek, wat nog voor heel veel mensen zo geldt, ja, dat ook heel waardevol is en iets moois brengt. Nou, ik heb inderdaad politieke wetenschappen gedaan, specialisatie lokaal bestuur, hoe kan het ook anders? En een andere was arbeidsverhoudingen. En dat ging dan zeg maar over de overlegeconomie. Dat was ook een van de dingen waar ik echt belangstelling voor had. En die brachten me na mijn studietijd in Nijmegen in Den Haag. Daar heb ik 10 jaar voor de Sociaal-Economische Raad Stichting van de Arbeid gewerkt. Zeg maar de overlegeconomie. Een beetje een polderjongen. Ah, ja. Maar daarna trok het lokale bestuur. En dat bracht me eerst in Eindhoven. En via een mooie omzwerving via Den Bosch, nu in Terneuzen. Oh ja. En daar ben je ook nog gedeputeerde geweest, hè? Ik ben een periode gedeputeerde in Brabant geweest. Ja. En dat was na een wethouderschap in Eindhoven heel erg met die stad bezig. En Eindhoven, dat kan ik iedereen adviseren, want dat kan iedereen echt worden. Ja. Een mooie stad, gericht op de toekomst. Ja. En daarna gedeputeerde in Noord-Brabant. Ja. En ja, daar kreeg ik eigenlijk als toetje erbij dat ik ook weer over het gebied me met de dingen mocht bemoeien die in West-Brabant aan de orde waren. Ja, dat was voor mij een hele mooie plus ten opzichte van het mooie werk wat ik in Eindhoven al deed. Ja, want ik heb ook in Eindhoven gestudeerd en ik sta altijd versteld wat ze daar bij Brainport doen. Kun je er ook iets van vertellen? Ja, dat is, we hebben het over Brainport, maar het is uiteindelijk ook wel de kracht die verder reikt dan de stad. Ik zeg altijd, het is de ontwikkeling van Brabant, maar misschien wel breder Zuid-Nederland. Want we weten ook veel Zeeuws-Vlamingen, maar ook veel mensen uit Limburg maken daar een toekomst. Ja, het is die bijzondere samenwerking van een industrie die betekenisvol werkgelegenheid creëert. En ja, waarlangs mensen eigenlijk de wereld leren kennen. En dat is Philips. Maar ik kon in Brabant toch ook altijd mooi vertellen dat hoewel Eindhoven graag naar Philips kijkt, ja, dat de regio Zuidwest-Nederland, waar Zeeuws-Vlaanderen en West-Brabant bij elkaar komen, ja, dat die eigenlijk die regio voorgingen met de suikerindustrie. Ja. Nou, daar hebben we bijvoorbeeld in ons mooie industrieel museum in Sas van Gent nog een prachtige herinnering aan. Maar het is gelijk ook een beetje het spoorboekje voor de toekomst. Ja. En dat maakt overigens dat ik, hoewel Brabander, maar dat ik me in Zeeuws-Vlaanderen ook heel snel thuis voel. Oké, nou hier zit er ook nog zo eentje. Ja. Maar hoe word je nou burgemeester? Kunnen we dat aan de kijkers even uitleggen? Ja, hoe word je dat? Ik denk dat dat voor elke burgemeester een eigen verhaal is. Kijk, ik ben niet, hoewel ik politieke wetenschap heb gestudeerd, voor mij stond niet bovenaan het lijstje, ik wil burgemeester worden. Ik denk dat je daar naartoe groeit. Hè? Dat je ervaringen opdoet op andere plekken. Voor mij wel vaak openbaar bestuur.
Maar dat op een goed moment, dan neem je die ervaringen mee en die kun je juist in een rol als burgemeester, denk ik, goed invullen. Ja. Past ook wel een beetje bij het Nederlandse model. Ik maakte kennis met de collega's aan de Vlaamse kant van de grens, ja, waar jonge burgemeesters bijvoorbeeld in Zeil zaten, echt ook voor de politiek die keuze maken. Ja, in Nederland is het burgemeesterschap veel meer van boven de partijen, van partijen bij elkaar brengen. Ja, en dan denk ik dat een mooie maatschappelijke ervaring en een bestuurlijke ervaring, ja, dat je die meebrengt en dat bijdraagt aan het goed invullen van zo'n ambt. Ja, want het verschil is, de burgemeesters in Nederland die worden benoemd bij koninklijk besluit, maar die worden dan goedgekeurd door de gemeenteraad, heb ik begrepen. En in België is dat ze via de politiek erin komen. Ja, toch? Het is wel mooi omdat ervaren Vlaamse politici zeggen ook altijd, ja, eigenlijk verschilt het systeem niet zo heel veel. Oh. Want je ziet in Nederland is het gebruik geworden dat de gemeenteraad de burgemeester kiest. Hè? Dus de gemeenteraad van Terneuzen, die heeft de selectie gedaan. Die heeft mij het vuur aan de schenen gelegd. En ook geproefd van, wil deze meneer uit Eindhoven, maar wil hij gaan voor Terneuzen en voor de opgave die hier ligt. En vervolgens wordt dat bekrachtigd door een koninklijk besluit. Nou, in Vlaanderen wordt inderdaad een burgemeester veel meer via de verkiezingen gekozen, maar ook steeds minder rechtstreeks, omdat daar ook vaak coalitiebesprekingen nodig zijn om te bepalen wie er burgemeester wordt. Maar ook daarvoor geldt dat er daarna een koninklijk besluit plaatsvindt, ook in België, waarmee je een aantal bevoegdheden krijgt toegekend, bijvoorbeeld als het gaat over openbare orde. En in die zin zie je dat we, en dat is wel mooi, dat we ook in het openbaar bestuur eigenlijk uit dezelfde stam voortkomen. We hebben ieder onze eigen ontwikkeling gehad, maar er zit nog steeds eenzelfde basis. Oké. Goed. Nou, toen was het natuurlijk feest in Terneuzen, want een trotse vader mocht er niet bij zijn toen. Dat kon niet vanwege corona. Ja. Maar wel is de installatie eigenlijk gedaan ook, met de commissaris van de Koning erbij, maar ook met je 2 zonen. Ja, ik denk dat hebben we misschien allemaal wel is dat corona een hoop beperkingen brengt, maar als je moet gaan improviseren. En ik had natuurlijk een beetje het geluk dat we corona al een tijdje onder ons hadden, dus we moesten ook improviseren. Ja, is dat daar het idee uit voortkwam, eigenlijk ook vanuit de Griffie in Terneuzen, wat ik onmiddellijk omarmd heb. Van Erik, zou het dan geen leuk idee zijn dat je zonen het doen? Nou heb ik 3 zonen, dus ik dacht, moet ik daar dan een selectieprocedure op toepassen? Maar dat hebben ze goed samen opgelost. En 2 van mijn zonen die het heel graag wilden doen, die hebben dat gedaan. En weet je, dat maakt het wel speciaal. Ja, heel speciaal. Voor hen, maar ik denk vooral voor mij. Ja. Dus ik kijk met veel liefde naar een foto waar we in de weer zijn met de Amsketen. Ja. Ja, en dat neem je mee. Dat is een mooie start. Ja. En er zijn er ook nog van het hele gezin natuurlijk zijn er een aantal foto's gemaakt. We mochten in coronatijd ook niet allemaal op het podium. Dus mijn oudste zoon en mijn jongste zoon die hebben de Amsketen omgehangen. En mijn vrouw, Lisbeth, met wie ik al bijna 25 jaar getrouwd ben. We zijn al heel lang samen, ook in West-Brabantse overigens. En onze middelste zoon, ja, die keurig een stapje, nou niet terugdeed, maar die had zoiets van, nou als mijn broers dat graag willen, dan laat ik dat aan hen. Helemaal goed. Ja, hier voor het prachtige stadhuis van Terneuzen natuurlijk. Ja, dat is wel mooi. Dat stadhuis, dat maakt allerlei gevoelens los, merk ik. Maar weet dat er zijn ook mensen die met verstand van architectuur, die zeiden, Erik, je gaat naar het mooiste stadhuis van Nederland. Ja. Ik weet niet of veel Terneuzenaren dat vinden, maar het is wel iets onderscheidends, iets gedurfds. Ja. Nou, dat de vlag daar vierend top wappert, ja, dat vond ik ook heel mooi. Ja. Ja, en wat op veel plekken niet kan, maar je kunt dus echt boven op ons stadhuis staan. Ja. Met de blik op het mooiste plekje misschien wel, en dat is die Westerschelde. Ja. Ja, dat is zo'n fantastisch gevoel. Ja, mooi. Nou ja, en als er dan nog aarzeling was, dan is dat meteen weg bij de geliefde die je eigenlijk ook laten gaan. Ja. Maar ja, die hebben zoiets, pap, fantastisch. Ja. Maar van vroeger uit had je ook nog banden met Sluiskil. Ja, dan praat je over begin jaren 70. Ik ben van 66. En wij trokken, ik denk 2 keer per jaar met de pont Kruiningen-Perkpolder naar Sluiskil. Want mijn oom was daar postkantoorhouder. In Sluiskil? In Sluiskil. En ik kan me nog herinneren, want het postkantoor stond echt
ja, eigenlijk onderaan de dijk. En dat je dan de dijk opklom en dan keek je bij de kooksfabriek naar binnen. En de kleuren zie ik nog voor me. Roestbruin, geel. Inmiddels ziet het er wat meer roestvrij staal uit, zullen we zeggen. Maar de plek is nog hetzelfde. Ik ben er later overigens achter gekomen dat die locatie ook wel bijzonder is, omdat het gedeelte van het oude Sluiskil, ja, dat is eigenlijk daar in het kanaal verdwenen nadat het kanaal verbreed is. Ja, en in dat museum, mooie dorpsmuseum van Sluiskil, ja, krijg je pas in beeld wat voor gemeenschap Sluiskil was voor de verbreding van het kanaal. Maar het was ook leuk om bij de oude schoolfoto's van de Antoniusschool, als ik het goed heb, om daar mijn neef nog op een foto te zien staan. Ah. En dan heb je toch ook een gevoel van, ja, het is niet helemaal nieuw. Het is een plek die je kent en waarbij je dus ook thuis voelt. Eigenlijk pure nostalgie ook een beetje, hè? Ja, pure nostalgie. En ik weet nog, ik had gesolliciteerd op Terneuzen. En het was een druilerige zaterdag. En de jongste zoon, ook geïnteresseerd in politiek. Je merkt bij ons vallen de appels niet ver van de boom in de familie. Ja, we zijn toen naar Terneuzen gereden. Maar de eerste halte was Middenstraat 20 in Sluiskil. Oh ja. Om daar toch even het gevoel te krijgen van, een stukje aarde van waar kom je vandaan. Ja. Nou, dat heb ik ook wel meegekregen, is historie doet ertoe. En familie doet ertoe, dat kwam daar mooi samen. Ja, want jouw vader, die kende ik natuurlijk ook al van allerlei publicaties, hè, met heemkundige kring en noem maar op. Hè? Ja, mijn pa, en nogmaals, mensen zullen lachen omdat ik echt veel op mijn pa lijk. De liefde voor het lokaal bestuur. Je mouwen opstropen voor mensen die het wat moeilijker hebben. Mensen die je steun nodig hebben. Nou, mijn pa in allerlei opzichten. Ik weet nog dat hij Nederlandse les gaf aan, nou toen was dat eind jaren 70, bootvluchtelingen uit Vietnam die de weg naar de westerse wereld vonden. Maar daarnaast ook de liefde voor de geschiedenis. Mijn pa is een van de gangmakers achter het lokale heemkundemuseum. Niet omdat hij zo handig is, want dat moet ik wel bekennen, daar zitten 2 linkerhanden, ook dat heb ik meegekregen. Maar een liefde voor de geschiedenis, om dat te vertellen, mooie verhalen die mensen zich thuis laten voelen, maar die mensen ook een bestemming geven van, waar komen we vandaan en waar zijn we naartoe onderweg. Ja, en dat is de onderwijzer. Nou, dat deel van het DNA heb ik nooit echt ingevuld. Maar veel mensen die me in de politiek tegenkomen, die zullen zeggen, nou, het heeft wel iets van een onderwijzer in de politiek. Ja, dat zit erin. En dat vind ik ook mooi. Ja, mooi is dat. Nou, dit was Sluiskil natuurlijk. Dan hebben we nog meer zaken die we willen laten zien. Dit is de achterkant, begrijp ik. Ja, dit is het postkantoor. Je zult niet zeggen dat dit ooit postkantoor was. Maar dat gebouw bestaat nog steeds. In je gevoel als kind was dit een veel groter gebouw. Omdat mijn oom daar inderdaad kantoor hield aan huis. Ja, dat zijn dingen die zijn allemaal uit de tijd. Hè? Ja. Het postkantoor was vroeger echt een belangrijke plek in een dorp. Ja, dat was eigenlijk een verzamelpunt van alle mensen. Je moest wel eens een keer een prentbriefkaart doen of een brief sturen. Was het postkantoor... was nog geen e-mail. Het postkantoorloket, daar kwam je bijna elke dag. Ja. Zo is ook wel mooi, want mijn oom Tinus, de postkantoorhouder, was ook lid van de gemeenteraad van Terneuzen. En een bepaalde periode, en in die zin komen de dingen dan toch bij elkaar. En dat vind ik toch wel mooi. Ja, mooi hè. Ja. Nou, we hebben de Sluiskil besproken, maar je hebt ook nog een foto op laten sturen van Sas van Gent. En dat is toch wel bijzonder? Ja, Sas van Gent, ik heb daar kennis gemaakt en ik zou het iedereen adviseren om eigenlijk bij de hand genomen te worden. Ja. Omdat als je bij de hand genomen wordt, dan zie je zoveel meer in Sas van Gent dan dat je er op een willekeurige wandeling zelf zou zien. En Sas van Gent vertelt eigenlijk natuurlijk ook een heel belangrijk deel het verhaal van Zeeuws-Vlaanderen. Sas van Gent dankt eigenlijk zijn bestaan aan de noodzaak die de Gentenaren voelden om de verbinding naar zee te maken. Nou, daar is Sasland, kent daar echt zijn oorsprong in. Nou was ook een plek waar opeenvolgend Spanjaarden, Fransen, Duitsers. Het was ook echt een toneel van de wereldgeschiedenis. Heel veel van wat Sas van Gent was, kun je niet meer zien, tenzij je heel goed kijkt. Ja, want dan dus kom je met een gids mee en dan met een gids mee. Die wijst erop en dan... En dan leer je eigenlijk de plek waar je opgroeit of waar je werkt nog beter kennen en ook beter waarderen. Ja.
Ja, want ik woon in Ulst en ik ben nog gids, maar ik ben afgestudeerd op SAS van Gent. En ik wil hier dat snap ik wel, Jan. Voor de camera vertellen dat SAS van Gent, die had nog een grotere vestingstad, hè, met omwallingen en zo, en vestgrachten, als Hulst. Dus vandaar die mooie kaart. Omdat het strategisch was het zo'n belangrijke plek. En tegelijkertijd kun je zeggen, ja, omdat het eigenlijk dus in het centrum van de wereldgeschiedenis van ontwikkelingen die de wereld bepaalde lag, zijn we er ook veel kwijtgeraakt. Ja. En ja, de mooiste vestingstadjes die we kennen, en Hulst is er daar één van, we moeten bijvoorbeeld in Brabant aan een plaatsje als Oorschot denken. Ja, dat hebben we eigenlijk te danken aan het feit dat de geschiedenis daar een tijdje aan voorbij is gegaan. Ja. Nou, in SAS van Gent is dat niet. Nee, vanwege het kanaal. Ja, maar dat betekent ook vanwege het kanaal, maar daarmee zie je dat er een hoop verdwenen is. Maar er is dus ook een hoop te leren en te waarderen, door goed te blijven kijken. Ja, helemaal goed. Nou, behalve SAS van Gent hebben we nog foto's. Deze is, dat is zo prachtig. Vertel, want dit is natuurlijk heel mooi, hè? Dit was een feestelijk moment. 300 jaar kermis in Westdorpen. Ja. En ik heb de Westdorpenaren verteld dat het zelfs op de tafel van minister Grapperhaus heeft gelegen. Nou, vertel. Nou, we waren druk bezig om te kijken of we vanuit corona welke evenementen wel of niet doorgang konden vinden. En nou praat je als voorzitter van de veiligheidsregio Zeeland. En dan mocht ik aan tafel zitten. Ja? En wat je ziet, en dat is best lastig, is dat het kabinet regels maakt en het liefst zo eenduidig mogelijk regels heeft die voor iedereen van toepassing zijn. Maar de regels voor het zomercarnaval in Rotterdam, moeten die hetzelfde zijn als voor 300 jaar kermis in Westdorpen? Nou, ik heb me sterk gemaakt om daar ook lokaal de ruimte te bieden, omdat ik dacht, de Westdorpenaren kunnen dat organiseren op een manier die ook past binnen de regels van corona. En dat hebben ze laten zien. En ik vond ook, want je kunt zeggen, de ene kermis is de andere niet, maar 300 jaar kermis staat ook voor 300 jaar cultuur, volkscultuur, waar ook hele mooie verhalen achter schuil gaan. Ja. En ik vond het echt de moeite waard om me daarvoor in te spannen, maar ook om inderdaad in Westdorpen het feest een klein beetje mee te vieren. Ja. En wat dan mooi is, er kwam een meneer uit Bergen op Zoom. En Bergen op Zoom is eigenlijk de plaats waar heel veel kermisexploitanten wonen. Ja, klopt. Omdat de eerste en de laatste kermis in Bergen was. Ja. En die kwam inderdaad vertellen over, eigenlijk hoe belangrijk Zuidwest-Nederland ook voor kermissen geweest is. Ja, klopt. Ja. En dat heeft hij ook de Westdorpenaren verteld. En dat was een heel mooi punt. Nou, en die Westdorpenaren, want die komen er ook vaak. En die vertellen me dan, die hebben de kerk dus zodanig gebouwd dat die dus gedeeltelijk ontwijd is. En dan hebben ze daar een glas in gemaakt. En dan hoeven ze met verwarming en zo niet zoveel te doen. Ze hebben dan ook bisschop Liese in een van die 3 dagen uitgenodigd. Dat is de kerk, hè. Dat vind ik overigens. Ik vind overigens dat zeker de gemeente Terneuzen, maar ik denk dat ik voor Zeeuws-Vlaanderen heb, maar hele mooie kerken heeft. Maar ook daar moet je denk ik de historie van willen leren kennen. Hè. De kerk in Filipijnen is naoorlogs, maar ook prachtig. SAS van Gent en rijksmonumenten. Ja. En in Westdorpen, dat vind ik zo mooi, omdat de kerk nog steeds eigenlijk het belangrijkste huis van de gemeenschap is. Oh ja. En ik heb op veel plekken gezien in Brabant, waar heel veel kerken leeg staan, dat er naast een kerk een blinkend multifunctionele accommodatie staat. Maar wat is het mooi dat de kerk die functie kan overnemen. Ja. En dan zie je ook dat er misschien ook met meer inzet en liefde het oude bewaard blijft. Hè? Het kerkhof bijvoorbeeld onderhouden blijft, want dat is ook een plek waar je geschiedenis kunt leren. Maar waar ook nieuwe ontwikkelingen de ruimte krijgen. Ja, dat is een mooi voorbeeld. Ja. Nou is zo dat het belastingkantoor is naar de overkant verhuisd. Maar we hebben wel een steunpunt gekregen, begreep ik, in Terneuzen van de Belastingdienst. Ja, misschien is dat ook in het verlengde. En de Belastingdienst, we hebben allemaal meegemaakt hoezeer de Belastingdienst onder vuur is komen te liggen. Terwijl in het verleden was Nederland heel trots op onze Belastingdienst. Klopt. Want dat was een voorbeeld van een publieke dienst die, hoewel ze het niet leuker konden maken, makkelijker wel, en dat is echt zo, en Terneuzen is de eerste plaats van 10 locaties waar de Belastingdienst de stap naar de burger weer wil maken. Oh ja. En eigenlijk dus een beetje terugkomt op de schreden van we gaan naar Goes. Ja. En als u ons wil zien, dan moet u naar Goes. Ja. Inclusief het reisje door de toltunnel.
maar nu een bewuste keuze maakt om dienstverlening weer dichter bij burgers te brengen. En ja, ik heb dat heel graag willen markeren, omdat ja, we leven niet in een zelfbedieningssamenleving. Dat denken we vaak, maar het is goed om te beseffen dat voor mensen die wat ouder worden, voor mensen die van buiten komen, voor mensen voor wie zeg maar, de digitalisering toch echt te snel gaat, ja, is dat we oog blijven houden voor de toegankelijkheid van onze publieke diensten, voor mensen die dat nodig hebben. Ja. Nou, de directeur-generaal van de Belastingdienst, en ik weet dat er binnen de Belastingdienst nog best even gefronst werd, maar hij zei, Terneuzen zal de eerste zijn. Ja, en ik heb ze heel warm ontvangen. Ja. En wat heel mooi is dat iedereen die je dan in Terneuzen ontvangt, aan de Westerschelde, en een stukje meer van Zeeuws-Vlaanderen laat zien, ja, de schelleval van de ogen. Hè? Ja, nee, want men denkt toch vaak, het is de periferie, het is nog het enige stukje platteland wat we hebben volgens de statistieken van Europa. Maar het is zo'n rijke geschiedenis, maar ook een rijke toekomst. En dat is misschien ook wel goed om daarna te kijken, hè? De Nieuwe Sluis 2023. Ja, dat is ook een moment om met elkaar ja, ook weer zin te hebben in de volgende editie van ja, de geschiedenis en de toekomst van Zeeuws-Vlaanderen. Ja, want dat is mooi naartoe gepraat, want we hebben ook een hele mooie foto van de ballerina. De ballerina van de Zeeman. Ja, ballerina van de Zeeman, ja. Ja, is een kunstwerk van Walter de Buck. En Walter de Buck is eigenlijk de grondlegger van de Gentse feesten. Ja. En de eerlijkheid gebiedt dat het gemeentebestuur van Gent lang getopt en gezocht heeft naar, hebben we nou een rotonde waar we dat kunstwerk kunnen laten zien? Nou, dat was er niet. En toen ontstond het briljante idee, en dat is in een fantastische afstemming ook met de erven van Walter de Buck gedaan, is we halen het naar Terneuzen, we halen het richting de Nieuwe Sluis. Ja. Het gaat in etappes, het ligt nu in het Industrieel Museum in Sas van Gent. Maar het zou prachtig zijn om met de opening van de Nieuwe Sluis daar een plekje voor te creëren. En de ballerina van de Zeeman, ja, laat je inspireren. Het is een ode aan ook alle haven- en industriearbeiders die eigenlijk deze regio gemaakt heeft tot wat het is. Ja. Maar ook naar de toekomst toe zal blijven maken tot wat het wordt. Ja. Maar het is ook een ode aan nou ja, de cultuur, het genieten van het mooie van kunst, cultuur en van het leven. En ja, dat samen kan gaan, laten we eigenlijk daar ook naar blijven streven. Hè? Dus wat zo mooi is in Zeeuws-Vlaanderen vind ik, hard werken, het zakelijke, met elkaar bezig zijn, waar verdienen we onze boterham mee. Ja. Maar ook kunnen genieten van het mooie wat er is, van wat cultuur brengt en wat mensen elkaar te bieden hebben. Ja, nou dat is bijna een hele mooie afsluiting, maar we hebben nog een foto opgestuurd gekregen en dat ging over de helden van corona. Ja, laat ik zo zeggen, want we praten zeker in de politiek vaak over hele grote ontwikkelingen. Hè? En ja, ik heb toch wel heel erg van diezelfde paar meegekregen van mensgericht. Kijk naar hoe mensen zich voelen, hoe mensen zich een weg vinden in een toekomst die niet altijd te voorspellen is. Wat ons met corona overkomen is, ja, ik denk dat kunnen we niet voorspellen. Dat hadden we niet kunnen voorspellen. Hoe goed we ook naar de toekomst kijken. Ja, en dan zie je dat we dan afhankelijk zijn van misschien het belangrijkste wat er is. En dat is van elkaar en van het vermogen om daar een samenwerking te vinden, aandacht voor elkaar te hebben. Niet alleen maar te kijken naar hoe ziet mijn toekomst eruit, maar hoe doen we dat met elkaar samen. Ja, ik vind het een heel mooi initiatief om de ode te brengen aan de helden van corona. Oh ja. En dat zijn, we denken dan aan mensen in de zorg, maar ik denk ook gewoon aan de mantelzorgers, maar ook aan ondernemers die echt uitgedaagd zijn en nog worden. Ja, het is gewoon eigenlijk een ode aan de mens in zijn sociale gerichtheid. Dus de mens in zijn gerichtheid op de ander. Ja, dat vind ik heel mooi dat we dat in Terneuzen markeren. Ja, en dat is te zien dan op banieren die dan hangen in Terneuzen. Ja, bijvoorbeeld op onze mooie markt. Hè. En nogmaals, wat je zou willen is dat die markt weer een plek wordt waarin we af en toe het idee hebben, wat is het toch heerlijk druk. Ja.
ja, dat is nog even wachten. Maar laten we ook echt niet te snel het idee hebben van we laten het allemaal achter ons. Nee. Het is goed om ook echt goed mee te nemen wat heeft ons corona gebracht, wat hebben we ervan geleerd, waar hebben we eigenlijk van meegekregen van jongens, let op. Want het is ook een les, denk ik, om voorbereid te zijn op misschien wel het ondenkbare. Ja. Ja, daar moet je met elkaar over in gesprek. En de samenwerking van mensen is daarin broodnodig en dat kunnen we niet missen. Oké. Zullen we het daarbij laten? Ja, laten we het daarbij laten. Ja, oké. Nou, hartstikke bedankt. Graag gedaan. En ik ga nu de kijkers bedanken. Beste kijkers, nou, dit is de nieuwe burgemeester van de gemeente Terneuzen. Ik vond het een heel leuk gesprek, maar ja, dan komen we dat we waarschijnlijk ook dezelfde roots hebben. Aan dezelfde school gezeten. Dezelfde school, Ja, dezelfde scholen geklapt, om het zo maar te zeggen. Nogmaals, hartelijk dank. En laten we een toast opbrengen op jouw burgemeesterschap en de veiligheidsregio. Proost. Dankjewel, dankjewel. Alsjeblieft.